tsy fitaka Jesosy lalagnatsika Jesosy lalagna Jesosy izy lalagna Jesosy Jesosy lalagna Jesosy izy lalagna Jesosy volagna Zagnahary lalampontianakahy azavagna feno amin'ny lalagna-andianako kazamitsefônaro matokia Zagnahary anao koa matoky izy manjary havany fa Jesosy mbola ho avy Akkoord lale. Daar. Ja. Corre. Moet je daar die reizigerspalm zien, zo uit die rotsen. Ja. Kijk daar, zie je dat kleine stenen stuk? Dat is een waterval dicht bij de bassin. Die met die losse stenen. Oh, daar. Ja. Oh joh. Geinig. Op een? Oh, een pad. Ja, er lopen ook koeien naar boven hier, zie ik. Oh, dan kunnen wij het ook. Ik denk dat daar ook dan een bouw ligt. Daar. Denk ik. Want zo'n droei ligt daar. Dat kan ik hier vandaan zien. Daar. En dan rijd ik altijd die kant op. En dan denk ik dat dat dan een bouw is daar. Wat voor bestjes zijn dat? Ja, dat denk ik ook. Ik denk dat het hier ook heel steil naar beneden gaat. Wel lekker dat water. Oké.
kurla ale. Ah, Dopriade. Sara be. Ano pure? Buda Sara. Menau kurian reo. Deci mangayat. Ah, Sara. Manut. Ya. Oni fari. Ye. Mangau café. Oh, Sara. Sara be. Ye. Oh, kijk eens. Passievrucht. Lekker, dat is nog niet rijp. Nee. Dan put het er nog wel. Nee. Deze weer vol. Dus daar moeten we heen. Kai. Dat is nog best een eentje. Ja. Nog meer van hetzelfde dus. En wat moet ik dan gewoon opeten? Ja. Takkie. Zoete. Aha. Ga je niet dood dan? Sara be kulale. Sara be kore. Selamat Sara pamsota. Sultis para, pasar tiempo